Goedemorgen, beste mensen allemaal. Het is goed om zoveel mensen te zien. Deze hele, ja, ik vind het toch een hele bijzondere dag. En ik denk dat iedereen het nieuws gehoord heeft dat afgelopen vrijdag Pierre overleden is. Heel onverwacht. En ik wil straks even naar Michel vragen om even jij bent het dichtst bij, om toch nog even iets te vertellen. Ja. Dan gaan we eerst de dienst opdragen. Wat zeg je? Nee, dat is ja, moet je een beetje, ja, helaas is dat zo. Er zit nog een kamer hiernaast, maar ik denk dat misschien als het geluid hier iets harder is, dat ze het daar dan ook horen. Dan komt het wel goed. Ja, ik wilde de dienst opdragen en dan het woord even aan Michel geven. Ja. Lieve Vader, Heer, we danken u, Heer, voor deze dag. Dank u, Heer, dat we met zoveel mensen hier bij elkaar mogen zijn. Heer, en Heer, dat we zo ook u mogen eren. Heer, want u bent een God, Heer, die heel dicht bij ons wil zijn. Heer, en op dit moment hebben wij het zo nodig. Heer, en ja, we denken ook aan Linda, Heer, en aan de kinderen. Heer, aan de familie. Heer, dat u ze heel dicht nabij bent. Heer, want ja, we zullen Pierre heel erg missen. Heer, maar we weten, Heer, dat hij nu bij u is. En ja, geniet, Heer, van alles waar wij nog niet van weten. Heer, en ook de wetenschap, Heer, dat we hem terug zullen zien, Heer. Dank u, Heer, dat we u als God hebben. Dat u ons hebt gered. Dat u ons hebt genomen uit deze wereld. En heeft geplaatst in uw koninkrijk. En aan u geven we alle eer. Heer, en we leggen ook alles in uw handen. Heer, voor alles wat er geregeld moet worden door de familie. Alles wat er moet gebeuren hier in de kerk. Heer, de hele toekomst, Heer. En u heeft toch een goede toekomst met iedereen, met deze gemeente. Want het is uw gemeente. En ik dank u daarvoor. Heer, en echt in het bijzonder willen we nog speciaal bidden voor Linda, Heer, dat u haar zo nabij bent, vertroost, kracht geeft en echt draagt in deze tijd. Heer, in deze dienst willen we opdragen. We willen u danken, Heer, dat we in uw naam bij elkaar mogen zijn. Halleluja. Amen. En dan straks gaat Paggy spreken. Is hij er al? Hij zou komen, maar hij moest zijn eigen kerk nog openmaken. Dus straks komt iemand van de Bijbelschool. Paggy, nou, zijn achternaam durf ik niet uit te spreken. Zullen we zo even vragen hoe je dat uitspreekt. En hij zal het woord doen. Wie zal overgeven? Goedemorgen, lieve mensen, lieve gemeente. Het was onverwachts, denk ik, voor iedereen. En vooral naar de geweldige preek. Ik heb zelf ook gekeken online naar Pierre. En hoe hij hier zat en over de glorie van God sprak. En waarschijnlijk zag je al een glimp, of zag hij al iets. Hè? De Bijbel zegt dat de glorie van God omstraalt hem. Hè? Dit is het licht. En we kregen natuurlijk onverwachts vrijdagavond via allerlei kanalen in eerste instantie te horen dat Pierre overleden was. En het was zo onverwachts omdat hij was wel in het ziekenhuis om wat aan te sterken, maar meer vanwege het vocht en zuurstof. En Linda was heel even naar huis gegaan om wat schone kleren voor te halen, want ze had al gezegd van hij zou heel snel weer naar huis kunnen. Ging allemaal prima, de bloeddruk was goed, de suikerspiegel, alles was prima. En toen ze binnenkwam was daar, Pierre lag met zijn handen onder de dekens op zijn zij. En ze probeerden hem wakker te maken en hij reageerde niet. En hij was gewoon warm en alles. Zegt ze, dus het was eigenlijk het moment dat ze binnenstapte dat hij had besloten toch maar naar een betere plaats te gaan. En dus er is nog van alles gebeurd om hem toch
terug te halen. En ze heeft zelf nog geroepen en gebeden met hem. Maar Pierre is bij de Heer. En wat belangrijk is, wat ik altijd voor ogen hou, is dat wij vieren wat hij heeft kunnen doen hier in de gemeente. Dat wij gedenken in vreugde wat er allemaal gebeurd is. En dat we niet ons gemis voorop stellen, maar hetgeen hij heeft mogen doen, de tijd die hij met ons mocht zijn, dat we dat vieren. En dat zul je zien, dat als je dat viert, dat je ook vrede kunt vinden. Want we hebben allemaal vragen. Hoe we ook zijn. In de dingen van de Heer. We hebben altijd vragen. Maar die vragen, daar komt altijd wel een antwoord op. Maar laten we niet ontmoedigd worden. Gods huis gaat gewoon door. Zoals we hebben gezien hoe het altijd is gegaan. En de visie voor de gemeente zal gewoon doorgaan. Ik heb het ook al met Linda en ook met Jan kort erover gehad dat ik heel graag hier blijf ondersteunen de komende tijd. Dat we volgaan in hetzelfde spoor, dezelfde visie, dezelfde richting. Het evangelie moet gepredikt worden. En voor Linda is het op dit moment heel erg moeilijk. Haar eerste gedachte was van een gemeente. Ze zei gelijk tegen me, hoe moet het nou? En ik kan het nu even niet. En ik zeg, maar dat komt allemaal goed, Linda. Ik zeg, zo, neem die tijd van tranen, neem die tijd van rouw. En de gemeente ook, neem die tijd. Je hoeft niks te verstoppen. Huilen is niet erg. We mogen gewoon tranen hebben. Maar blijf er wel vooruit kijken. Ja? Blijf wel zien op het kruis en blijf wel zien op de liefde van God. En de Heer gaat de pijn en het verdriet en die dingen gaat hij wegnemen. En voor ons is het ook, ik ken Pierre 45 jaar. En hebben er heel veel dingen mee mogen maken samen. Ook in het evangelie grote dingen mogen doen. Ja, en nu is hij is niet meer tussen ons. Hij is in een betere plaats. Wij gaan door. Amen. Dus wees niet ontmoedigd. Ja, hou vast op wat u heeft ontvangen. Ook wat Pierre gedeeld heeft afgelopen zondag. Ga daarin wandelen. Ga daarin staan. En troost elkaar. Wees er voor elkaar. Wees een schouder. Wees een arm. Ook in deze moeilijke tijden die we nu zijn. En blijf zien op het kruis. En weet dat God een God van liefde is. En dat wij hier nu niet alle antwoorden hebben, maar hij is met ons. Hij zal ons niet verlaten. Hij zegt, ik zal al de dagen van uw leven bij u zijn. En het mooie was dus eigenlijk, dat Lina vertelde, dat Pierre donderdag en vrijdag eigenlijk voortdurend naar het plafond keek. Dus als ze binnenkwam, was hij naar boven aan het kijken, de hele tijd. Maar hij kon niet verwoorden wat hij zag. Maar hij zag gewoon die glorie van God al. Amen. Dus hij is op een goede plaats. Hij heeft niet geworsteld, want hij was ook niet blauw of niks. Of zijn deken lag gewoon netjes over hem. Dus hij is een hele vrede. In een geweldige vrede van God is hij naar de Heer toe gegaan. Is hij samen met de Heer Jezus de poort binnengewandeld. Waar hij al zijn familie nu heeft kunnen ontmoeten. En zo moeten we hem zien. Ja, in blijdschap. En wees er voor Linda, wees er voor haar. Dat we als gemeente om haar heen staan. En je zult zien dat we door zullen gaan. In het spoor wat Pierre en Lina hebben uitgezet. En God is een onveranderlijke God. En houd daarom vast. Amen. Wij bidden ook voor jullie elke dag. Jullie zijn altijd in onze gedachten. Ik zal zoveel mogelijk proberen hier te zijn als steun. Ook om jullie te steunen als gemeente. En samen met mijn vrouw Mimi. Omdat ik het belangrijk vind dat het werk wat de Heer begonnen is door Pierre en Lina heen, dat het ook doorgaat. Amen. En dan wil ik nu het microfoon weer aan Jan geven. En misschien kunnen we aan het einde van die nog een keer bidden voor de mensen die troost zoeken. Dat we toch eventjes het aangezicht van God laten zoeken. Amen. Amen.
Ja, helaas gaat het niet helemaal goed, maar excuus daarvoor. Ik hoop dat we toch, we hebben de Heer kunnen eren. Helaas kunnen we niet met elkaar zingen en doen we het op deze manier. En de techniek die wilde niet helemaal, maar dat is wel aan mij ligt op dit moment. Niet helemaal geconcentreerd. Sorry. We hebben wel wat mee. Het rode knopje. En hij doet het. Ja, hij doet het. Shalom, shalom. Shalom. Is die aan? Ja, volgens mij. Ja. Amen.
écouter la parole de Dieu. We willen naar het woord luisteren. Je suis votre bien-aimé Paggy. Mijn naam is Paggy, Je suis un serviteur de Dieu dienaar van de Heer. et je sers dans l'Assemblée Jéhovah Jireh. En ik dien binnen de gemeente Jehovah Jireh. Et je remercie Dieu pour cette opportunité d'être devant vous. Ik dank de Heer om hier aanwezig te zijn. Et je remercie aussi la comité pastorale de Godshuis En ik dank ook iedereen die hier werkzaam is en ook hier naar de kerk komt. et je suis aussi un élève de notre bien-aimé Pierre qui vient de nous quitter. En ik ben ook een van de leerlingen geweest van onze broeder die heen is gegaan. Et par la grâce du Seigneur, nous voulons écouter la parole de Dieu. En door Gods genade willen we naar het woord luisteren. Mais je nous prie d'incliner nos têtes et nous voulons prier. En als u het goed vindt, willen wij onze hoofden buigen en even bidden. Père éternel, notre Dieu, Gods Vader, nous te disons merci. we danken u. Nous te rendons grâce pour ce moment Alle glorie aan u voor dit moment, parce que tu es merveilleux. want u bent zo geweldig. Merci parce que tout s'est fait selon ta volonté. Dank u wel, Vader, want alles gebeurt volgens uw wil. Merci pour cette journée que tu as permis que ça soit ainsi. Dank u wel voor deze dag die u zo heeft voorbereid. Qui suis-je pour me retrouver devant ton peuple et enseigner ta parole Wie ben ik om voor uw volk te staan en uw woord te brengen, si ce n'est pas par ta grâce als het niet door uw genade is et par ton esprit? en uw Heilige Geest? C'est pourquoi, Saint-Esprit, je m'abandonne entre tes mains, Ik laat mezelf daarom in uw handen, Heilige Geest. que je sois conduit et dirigé par toi. Ik wil geleid worden door u, Car ta parole dit, want uw woord zegt: c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes parlent de ta part. het is gestuurd door de Heilige Geest dat de mens heeft gesproken over u. Dispose nos cœurs à écouter ta parole, Laat ons harten klaar zijn om uw woord te ontvangen, afin que la gloire te revienne. zodat de glorie aan u kan komen. Console le cœur d'un bien-aimé dans ces lieux. Het troost ook de harten van ieder van ons. Réconforte un bien-aimé dans ces lieux. Geef ons wat we nodig hebben. Et que la gloire te revienne, Jésus. En nogmaals, glorie aan u, Heer. Amen. Amen. Nous voulons lire la parole de Dieu dans le livre de Josué. We gaan het woord lezen. We zijn in Joshua. Josué chapitre 1. Joshua 1. Je vais lire du verset 1er au verset 7 ou 8. En ik zal vanaf 1 beginnen tot en met 8. Et puis après nous allons lire 1 Corinthiens. En daarna zullen wij 1 Corinthiërs lezen. Du verset 51 jusqu'en bas. Vanaf 51. 1 Corinthiërs, hoeveel? Verset 15. 1 Corinthiërs 15, vanaf 51 tot aan het einde. Ok. La parole de Dieu dit ceci. Josué. Ja. Ik zal lezen Joshua 1 vanaf 1 tot en met 8. Toen zijn dienaar Mozes gestorven was, kwam de Heer naar Joshua, de zoon van Nun. Joshua had Mozes altijd gediend. De Heer zei tegen hem: mijn dienaar Mozes is gestorven. Maak je nu klaar om met het hele volk de Jordaan over te steken. Ga naar het land dat ik aan de Israëlieten ga geven. Elke plek waar jullie je voeten zullen neerzetten, zal ik aan jullie geven, zoals ik Mozes heb beloofd. Jullie gebied zal zijn vanaf de woestijn tot aan de Libanon daarginds, verder het hele land van de Hethieten tot aan de grote rivier, de Eufraat, de grote zee. In het westen zal de westgrens zijn. Je leven lang zal niemand jou kunnen tegenhouden. Net zoals ik eerst met Mozes geweest ben, zal ik nu met jou zijn. Ik zal je nooit verlaten en je nooit in de steek laten. Wees vastberaden en vol vertrouwen, want jij moet dit volk het land geven dat ik aan hun voorvaders heb beloofd. 7. Maar je moet je wel vastberaden en vol vertrouwen heel precies aan de hele wet houden die je van Mozes hebt gekregen. Doe precies alles wat daarin staat, dan zal het goed met je gaan, overal waar je gaat. 8. Houd de woorden van dit wetboek altijd in je gedachten. Denk er dag en nacht over na, want alleen
Alleen dan zul je precies kunnen doen wat erin staat. En dan zul je altijd succes hebben. Alles wat je doet zal lukken. Amen. Nous venons de lire la parole de Dieu We hebben het woord gelezen et la Bible nous parle de Josué, en de Bijbel heeft het over Joshua les enfants d'Israël en de Israëlieten. et la mort de Moïse. En hij heeft het over de dood van Mozes. Le thème que je voudrais partager avec nous De thema die ik vandaag wil delen met ons est Josué, prends courage, lève-toi et avance. Joshua wordt sterk, sta op en wandel. Amen. Amen. C'est le thème que je voudrais partager avec vous cette Dit is année. mijn thema voor vanmiddag. Josué, Joshua, prends courage, wees sterk, lève-toi sta op et avance. en ga vooruit. Pourquoi ce thème? Waarom deze thema? Parce que nous sommes tous attristés ce matin We zijn allemaal in rouw par de voir notre frère Pierre qui n'est pas avec nous. om het gemis van onze broeder Pierre. Et c'est pourquoi Dieu m'a mis à cœur de partager ce texte. En daarom heeft de Heer deze vers of hoofdstuk in mijn hart gelegd. Mais dans ce texte, on parle de Moïse. Maar ze hebben het hier over Mozes. Et je voudrais partager avec nous qui est Moïse. En ik wil met ons delen wie Mozes is. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse est un leader. Mozes is een leider. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse, c'est quelqu'un qui conduisait un peuple. Mozes is degene die een volk leidde. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse, c'est quelqu'un qui a reçu les instructions du Seigneur Het is de persoon die de instructies van de Heer heeft ontvangen. pour transmettre au peuple d'Israël. En ze over te brengen aan het volk, de Israëlieten. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse, c'est quelqu'un qui avait reçu la mission. Mozes is degene die de missie had ontvangen. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse était un enseignant. Mozes was een onderwijzer. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse était un soutien. Mozes was een steun. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse était l'intermédiaire Mozes was een tussenpersoon entre le peuple d'Israël et Dieu. tussen de Israëlieten en hun God. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse était le soutien des enfants Hij d'Israël. was de steun van de Israëlieten. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse est quelqu'un qui portait les enfants d'Israël à cœur. Die de Israëlieten ter harte droeg. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? C'est quelqu'un que Dieu a appelé, Het is iemand die God had geroepen. que Dieu a envoyé en Égypte, Die God had gestuurd naar Egypte. afin de parler à Pharaon. Zodat hij tegen Farao kon praten. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse, c'est quelqu'un qui a fait des miracles devant Pharaon par la Het is- grâce de Dieu. Het is een persoon die de wonder heeft gericht voor Mozes door de genade van God. Et c'est par lui que les enfants d'Israël sont sortis de l'Égypte. En het was via hem dat de Israëlieten uit Egypte kwamen. C'est qui Moïse? Wie is Mozes? Moïse, c'est quelqu'un qui portait à cœur Het is iemand die ter harte droeg la responsabilité d'Israël. de verantwoordelijkheden van Israël. Enfin, c'est qui Moïse? En wie is Mozes? Moïse, c'est quelqu'un dont, lorsque les enfants d'Israël étaient perdus, Het is een persoon wanneer de Israëlieten verloren waren, de weg kwijt waren. c'est quelqu'un qui venait se supplier Dieu, Het is degene die aan de voeten van God ging qui demandait om te smeken le pardon de Dieu, en vragen om vergiffenis. le soutien de Dieu De steun van God pour le peuple voor d'Israël. de Israëlieten. Mais la Bible dit quoi? Maar de Bijbel zegt, Il arrive à un moment het kwam op een moment où Moïse était mort. dat Mozes stierf. Le soutien des enfants De d'Israël, steun van de Israëlieten, la force d'Israël, hun kracht, le canal ou l'intermédiaire entre Dieu et les enfants de d'Israël. tussenpersoon of de middenweg tussen de Israëlieten en God. C'est cet homme-là qui était mort. Het is die man die kwam te sterven. Et je me mets maintenant à la place des enfants d'Israël. En ik zet mezelf nu op de plaats van de Israëlieten. Je me mets à la place de ces gens qui n'avaient aucun soutien que seul Moïse. Ik probeer mij te bedenken hoe het nu was voor de Israëlieten die hun steun verloren waren. Je me mets à la place de ces gens dont si Moïse n'était pas là, la communication avec Dieu n'était pas là. En ik zet me nu op hun plaats. Zij die hun persoon hadden verloren, die de communicatie was tussen God en hen.
Je me mets à la place des enfants d'Israël En nu zet ik mij in hun huid. qui, pour eux, Moïse, c'était quelqu'un qui devait les prendre et les amener à Canaan. En voor hen was Mozes degene die ze naar Canaan moest brengen. Mais ce jour-là, Moïse était mort. Maar op die dag kwam Mozes te C'est sterven. l'espoir qui était parti. Het is een hoop die wegging. C'est l'espoir qui était perdu. Het is een hoop die verloren was. C'est les grands leaders que nous avons qui étaient perdus. Het is de grote leider die heen ging. Et les enfants d'Israël se disaient qu'est-ce qu'ils devaient faire. En ze wisten niet meer wat ze moesten doen, de Israëlieten. Ils ne savaient pas est-ce que nous devons rentrer en Égypte ou continuer les chemins. Ze wisten niet of ze terug moesten naar Egypte of doorgaan. Parce que la personne qui devait nous conduire est morte. Want degene die hen leidde, die was er niet meer. Mais Dieu est tellement bon. Maar omdat God zo goed is, La Bible dit parmi les enfants d'Israël, tussen de Israëlieten daar, Dieu a jeté son regard sur quelqu'un. wierp God zijn ogen op één persoon. Je voulais dire ce matin, bien-aimé, En ik wil het vandaag tegen één persoon zeggen. Pierre était pour nous comme un leader. Pierre was voor ons de leider. Pierre était pour nous celui qui nous a menés quelque part. Pierre was degene die ons ergens heen bracht, of Pierre, leidde. c'était la personne qui a reçu la vision de Dieu pour cette assemblée. Het is degene die de visie had ontvangen voor deze kerk. Pierre, c'était quelqu'un qui portait à cœur le souci de cette assemblée et les Het is enfants. hij die deze kinderen van God ter hart droeg. Pierre, c'était quelqu'un qui aimait Dieu. Het is iemand die van God hield. Mais aujourd'hui, comme Moïse était parti, Maar vandaag, net als Mozes, les enfants d'Israël heen ne ging, savaient plus quoi faire. de Israëlieten wisten niet meer wat ze moesten doen. Et aujourd'hui, God's House En aujourd'hui, vandaag, deze kerk, a perdu Pierre. is Pierre ook kwijt. Et nous pouvons nous poser plusieurs questions. We kunnen ons allerlei vragen gaan stellen. Qu'est-ce que nous allons devenir? Hoe met ons? Qu'est-ce qui va se passer Wat après? zal er gebeuren hierna? Est-ce que l'Église va continuer ou pas? Gaat de kerk door? Est-ce qu'il faut que nous baissons les mains ou pas? Moeten wij nu nou alles loslaten? Mais je suis venu dire à quelqu'un, Maar ik kwam tegen een persoon zeggen, comme Dieu avait dit à Josué, net als God tegen Jozua qui zei, a été trouvé parmi les peuples d'Israël, die midden de Israëlieten ook gevonden werd de door prendre God, courage, om op te staan. de s'élever Om op te staan, moesten op te rapen, op te staan. afin de continuer l'œuvre que Moïse avait En commencée. door te gaan met het werk die Mozes begonnen Et was. je suis venu dire à une personne En ik kon tegen een persoon zeggen, que si dans la Bible on parle de Josué, als in de Bijbel over Jozua wordt et gesproken, si nous voulons parler de toi et moi, en hier willen wij over u en mij spreken. c'est vrai Pierre est parti, Pierre is er niet meer, mais le Josué de cette assemblée c'est toi. maar de Jozua van deze kerk bent u. Le Josué de cette assemblée c'est toi. De Jozua van deze kerk bent u. Et ensemble nous devons nous mettre debout. En samen moeten wij de moed bij elkaar oprapen. Ensemble nous devons continuer. Samen moeten we opstaan en doorgaan. Ensemble nous devons marcher. Samen moeten we wandelen. N'oublie pas, Vergeet niet, si Moïse était toujours en vie, als Mozes nog steeds in leven was, et Moïse avait vu ce que Josué avait fait, en Mozes zag wat Jozua had gedaan, Moïse serait content Mozes zou wel trots zijn geweest. parce que j'ai abandonné une œuvre. Want hij zou denken, ik had iets achter mij gelaten, Mais cette œuvre-là a été prise par quelqu'un et a continué. maar iemand nam het over en die droeg de visie verder. Et si un jour Dieu permettra que nous nous rencontrons avec En als Pierre, op een dag God het toestaat dat wij weer Pierre weer zien, Pierre serait dans la joie zal hij zeker blij zijn. de savoir que tu as été le Josué de cette Om assemblée. te weten dat u de Jozua bent geweest van deze De kerk. savoir que tu étais la personne qui s'était levée, Om te weten dat u de persoon was die opstond. qui va dire nous allons continuer cette En die œuvre. zei, laten we doorgaan. Qui va dire nous allons nous accrocher à cette Die œuvre. gezegd zou hebben, we gaan Nous vasthouden. allons nous accrocher à Dieu. We zullen ons vastklampen Nous aan n'allons pas God. abandonner Dieu. We zullen God niet Le verlaten. chemin que Moïse a montré à Josué, De weg die Mozes aan Jozua had c'est le laten même zien, chemin que Dieu a dit à Josué continue. is precies dezelfde weg die God zei tegen Jozua, neem die. Et le chemin que Pierre nous a montré, En de weg die Pierre aan ons heeft c'est le laten même zien, chemin que nous allons is continuer. dezelfde weg die we nog steeds zullen volgen. L'amour que Pierre nous a montré, De liefde die Pierre aan ons heeft laten c'est zien, cet amour-là que nous allons continuer avec. is dezelfde liefde die wij voort zullen dragen. Alléluia. Amen. Dieu dit à Josué, God zei tegen Jozua, Josué, lève-toi. sta op Jozua.
Josué, fortifie-toi. Neem je moed. Pourquoi? Parce que si j'étais avec Moïse, Want als ik met Mozes ben geweest, je serai aussi avec zal toi. ik ook met u zijn, Si Joshua. j'ai marché avec Moïse, Als ik met Mozes heb gewandeld, je marcherai aussi avec zal toi. ik ook met jou wandelen, Et Joshua. aujourd'hui, Dieu voulait te dire aussi, En vandaag wilde God tegen u zeggen, s'il a marché avec Pierre, als hij met Pierre heeft gewandeld, s'il était avec Pierre, als hij met Pierre is geweest, il sera aussi et il est aussi avec zal toi. hij en is hij zeker ook met u. Et il marchera aussi avec Zal toi. hij ook met u wandelen. C'est pourquoi toi qui es choqué, Daarom voor u die misschien ontmoedigd bent of verdrietig, toi qui es touché, u die geraakt bent, je suis venu te réconforter. ik kom u een moed aanpraten. Lève-toi, Sta op. lève-toi. Sta op. Moïse peut partir, Mozes kan heen gaan, mais Josué peut continuer. maar Joshua kan de missie voortdragen. Pierre ne peut pas être aujourd'hui avec nous, Misschien is Pierre niet meer door ons, mais Dieu t'a choisi maar u bent gekozen door God pour cette œuvre afin de continuer. om het werk voort te zetten. Alléluia. Amen. La Bible dit, De Bijbel zegt, Dieu dit à Josué, hij zei tegen Joshua, mais écoute-moi Josué, Joshua luister even, dans ce que tu feras, in alles wat je zal doen, pour réussir dans tout ce que tu vas entreprendre, om succesvol te zijn in alles wat je kunt je doen, te laisse un secret. ik geef jou één geheim. Il dit que ce livre de la loi, Laat deze woord van de que waarheid, cette van parole de de Dieu, wet, dat deze woord van que le God, même chemin que Moïse a pris, dezelfde weg die Mozes heeft que gewandeld, cette parole qui a marché avec Moïse, dat het woord die met Mozes heeft que cette gewandeld, parole que Moïse a respectée, dat het woord die Mozes had que gerespecteerd, cette parole que Moïse a suivie. dat deze woorden die de leidraad was voor Josué, Mozes, je te laisse la même parole. Joshua, hetzelfde woord laat ik aan jou over. Laisse que cette parole soit pour toi le secret du succès. Laat het woord voor u het geheim zijn voor succes. Écoutez-moi le peuple de Dieu. Luister volk van God. C'est que Dieu voudrait vous dire ce matin Wat God wil zeggen vanochtend, que cette parole dat het woord puisse être scellée dans nos cœurs. in jullie hart mag gelegd worden. Pierre ne peut pas être avec nous, Misschien is Pierre er niet, mais la Bible dit maar de Bijbel tout verklaart. passera, Alles zal heen gaan, mais c'est la parole voorbij de Dieu gaan, maar het woord van God ne passera alleen jamais. zal het altijd Laisse que voortgaan. cette parole soit pour toi le chemin. Laat het woord voor u de weg zijn. Laisse que cette parole soit pour toi le réconfort. Laat het woord voor u de trots zijn. Laisse que cette parole soit pour toi la solution. Dat het voor u de oplossing mag zijn. À tout moment que les choses n'ira pas bien. Elke moment dat de dingen misschien niet zo goed zullen N'oublie pas gaan, que Dieu a dit à Josué, vergeet niet dat God tegen Joshua ton zei, réussite dépend de ce livre de la jouw loi. succes is afhankelijk van het woord. Et van laissez-moi God. nous dire, le peuple de Dieu, En ik wil ons zeggen, que volk van notre God, réussite, onze si nous succes, voulons que cette œuvre continue, als we willen dat het werk van God si doorgaat, nous voulons qu'un jour ensemble nous soyons dans le ciel avec Pierre, als we willen dat op een dag we samen met Pierre in de hemel zullen zijn, c'est ce livre qui doit nous montrer le chemin. het boek van God moet ons, het woord van God moet ons de weg laten zien. Accrochons-nous à la parole de Dieu. Laten we ons vasthouden aan het woord. Amen. Amen. Et je voudrais que nous puissions lire dans 1 Corinthiens, Ik wil dat we lezen in 1 Korintiërs chapitre 15, 15. 1 Korintiërs 15, verset 51. 51 excuses. Jusqu'à 1 Korintiërs 15, 51 58. tot en met 58. Ik zal lezen het woord van God. Kijk, ik vertel jullie een goddelijk geheim. We zullen niet allemaal eerst sterven. Als de laatste trompet klinkt, zullen we allemaal in één ogenblik veranderd worden. Want op een dag zal er op de trompet worden geblazen. Dan zullen de doden als onsterfelijke mensen uit de dood opstaan. En wij zullen op dat moment veranderd worden. Want dit sterfelijke lichaam moet onsterfelijkheid aantrekken. En op het moment dat dit sterfelijke lichaam onsterfelijkheid heeft aangetrokken, is werkelijkheid geworden wat in de boeken staat. De dood is opgeslokt door de overwinning. Dood, wat wil je nu nog? Waar is nu je macht? De dood heeft macht door het kwaad en het kwaad heeft macht door de wet
van Mozes. Maar prijs God, hij heeft ons de overwinning gegeven door onze Heer Jezus Christus. 58. Wees daarom altijd sterk in het geloof, lieve broeders en zusters. Hou vol en doe altijd je best voor de Heer. Jullie moeten weten dat alles wat de Heer doet, beloond zal worden. Het woord. Amen. La Bible dit, De Bijbel verklaart. voici, je vous dis un mystère. Ik geef jullie een goddelijkheid geheim. Nous ne mourrons pas tous. Wij zullen niet allemaal eerst sterven. J'aime la version King James. Ik hou van de versie King James. King James dit, En die zegt, voici, je vous dis un mystère. ik geef jullie een mysterie, ik openbaar jullie een mysterie. Nous ne dormons pas tous. Wij slapen niet allemaal. Louis II dit, nous ne mourrons pas tous. En een andere versie zegt, wij gaan niet allemaal dood. Mais King James dit, nous Maar ne King James nous ne zegt, dormirons pas tous. wij zullen niet allemaal slapen. C'est-à-dire, on prend la mort Ze nemen de dood et on le compare à quelqu'un qui dort. en ze vergelijken het met de slaap, iemand die slaapt. Pourquoi l'apôtre Paul emploie ce terme? Waarom gebruikte Paulus deze woorden? Slaap. Laissez-moi vous dire, peuple de Dieu, Ik wil zeggen, geliefden, pour nous les chrétiens, voor ons christenen, la mort n'est pas la mort. de dood is niet de dood. Mais la mort, c'est un sommeil. Maar de dood is een slaap. Amen, amen. Amen. Paul dit, Paulus zegt, nous n'allons pas dormir tous. wij zullen niet allemaal slapen. Pourquoi? Waarom? Parce qu'il y a certains qui sont appelés à passer par la mort. Want er zijn sommigen die geroepen zijn om door de dood te Mais si gaan. Christ va revenir avant, Maar wanneer Christus terugkomt, il y a des gens qui ne seront pas morts, mais qui verront Christ. zullen sommigen die nog niet dood zullen zijn en die Christus zullen zien. Mais que dit ce passage? Maar wat zegt deze vers? Le passage dit ceci. Het zegt het volgende. Il dit, lorsque la mort viendra, Wanneer de dood zal komen, ou lorsque Christ va revenir, of wanneer Christus terug zal komen, ceux-là qui étaient dormis avant, hij die sliepen als eerst, et nous qui ne sommes pas encore dormis, en wij die nog niet nous verrons slapen, Christ, zullen Christus zien, et ensemble nous irons avec lui. en samen zullen we met hem gaan. Et la Bible continue à dire ceci. En de Bijbel gaat door. Il dit, si le pouvoir de la mort Als de macht of de kracht van de dood se trouve dans le péché, zich bevindt in de zonde, alors nous qui ne sommes pas sous le pouvoir du péché, wij die niet onder de macht van de zonde zijn, alors nous ne sommes pas aussi sous le pouvoir de la mort. zijn ook niet onder de macht van de dood. Raison pour laquelle Paul dit, Dat is de reden waarom Paulus zegt, nous ne mourrons pas, mais nous dormons. wij zijn niet dood, maar we slapen. Et je suis venu dire à quelqu'un ce matin, En ik kom tegen een persoon zeggen, Pierre n'est pas quelqu'un qui a marché sous l'influence du péché, Pierre heeft niet gewandeld onder de macht van de zonde, mais c'était un vrai enfant de Dieu. maar dat was een ware kind van God. Et laisse-moi te dire que Pierre n'est pas mort, mais Pierre dort. Maar ik wil u zeggen, Pierre is niet dood, maar hij slaapt. C'est pourquoi ce matin, nous allons le laisser tranquillement dormir. En daarom vanochtend zullen we hem rustig laten slapen. Parce qu'un jour, Want op een dag, au retour de notre Seigneur wanneer onze Jésus-Christ, Christus terug zal komen, ceux qui ne seront pas dormis hij die nog niet in slaap et zullen ceux zijn qui seront gevallen, dormis, en hij die al zullen slapen, ensemble nous allons nous réveiller samen zullen wij wakker worden afin d'aller avec notre Seigneur. om naar onze Heer toe te gaan. C'est pourquoi la Bible dit, Daarom zegt de Bijbel, ô mort, dood, où est ton aiguillon? waar is jouw kracht? Oh, Waar is jouw mort. macht? Dood, Où est ta force? waar is jouw kracht? Je suis venu dire à un bien-aimé, Ik kom tegen een persoon zeggen, comme nous sommes enfants de Dieu, omdat wij kinderen van God laisse-moi zijn, te dire que la mort n'a pas d'influence sur ta vie. wil ik u zeggen dat de dood geen invloed heeft op uw leven. Laisse-moi te dire que la mort n'a pas de guillon sur ta Wil vie. ik u zeggen dat de dood geen kracht heeft, macht heeft in uw leven. Car seule la force de la mort, c'est le péché. Want de kracht van de dood is de zonde. Mais nous qui Christ a racheté par son sang, Maar wij die
gekocht zijn door Christus via zijn bloed, nous ne voyons pas la mort comme la mort, zien wij de dood niet als de dood, mais nous voyons la mort comme un sommeil. maar zien we het als een slaapmoment. Alléluia. Amen. Et la Bible dit ceci, En de Bijbel lorsque zegt, Christ reviendra, wanneer Christus terug zal komen, lorsque la trompette va sonner, wanneer op de trompet geblazen zal worden, les premières personnes qui dormaient de eerste persoon die sliepen, vont se réveiller. zullen wakker worden. Et nous qui ne serons pas encore dormis, En wij die nog niet in slaap zijn nous allons gevallen, ensemble monter. zullen we samen C'est pourquoi je naar suis boven venu gaan. t'encourager cet En ik après-midi. kom u bemoedigen. Pierre dort. Pierre slaapt. Pierre dort. Pierre slaapt. Et Dieu En God, qui viendra un jour Jezus Christus die op een dag terug zal komen, nous prendre, ons halen, nous prendra toi et moi, zal Hij ons samen, u et en ensemble ik, avec Pierre, en ook nous Pierre, monterons vers le zal ciel. Hij ons nemen en ons brengen naar onze Vader. Amen, amen. Amen. C'est pourquoi la Bible dit, Daarom zegt de Bijbel, la mort n'a pas d'influence. de dood heeft geen invloed. La mort n'a pas d'aiguillon sur nous. De dood heeft geen macht over Parce que- ons. Nous, lorsque nous mourons, Want wanneer wij christen de dood gaan, nous ne mourrons pas, mais nous dormons. zijn wij niet dood, maar slapen wij. La Bible dit, après la mort de Moïse, Na de dood van Mozes, zegt de Bijbel, le diable est venu chercher le corps de de Moïse. duivel kwam om zijn lichaam te zoeken. Mais comme Moïse dormait, Maar omdat Mozes sliep, la Bible dit, de Bijbel zegt, notre Dieu, onze God, il est toujours là en train de veiller sur nous. Hij waakt altijd over ons. Et il n'a pas permis le diable de toucher le corps de En hij Moïse. liet het niet toe dat de duivel het lichaam van Mozes kon aanraken. C'est pourquoi, malgré le choc ce matin, Daarom, ondanks de shock, mais je suis dans la joie ik ben in vreugde de savoir que le corps de Pierre om te weten dat het lichaam ne van sera Pierre jamais touché par le diable. niet geraakt zal worden door de Parce que duivel. c'est un enfant de Dieu. Want het is een kind van Et God. je sais qu'il se repose en paix. En ik weet dat hij in vrede rust. C'est pourquoi nous pouvons être dans le douleur. Misschien zijn wij verdrietig, dat hoort ook. Mais ce que nous devons savoir, Maar wat wij moeten weten, la Bible dit, de Bijbel zegt, nous tous, wij allemaal, nous n'allons pas rester en vie. dat wij allemaal dood zullen gaan. Il y a des gens qui vont mourir, Sommigen zullen als eerste doodgaan of mais in slaap il y a des gaan, gens qui ne mourront pas. maar sommigen niet. Mais ce que nous devons savoir, Maar wat wij moeten onthouden, même ceux-là qui seront morts, ondanks ook hij die voor ons heen zullen gaan, même ceux-là qui resteront, ook zij die zullen achterblijven, ensemble nous allons aller vers le Seigneur. samen zullen wij naar de Here toe gaan. Et écoutez le verset 58, ce qu'il dit. En vers 58 van 1 Korintiërs 15 zegt, Il dit, ainsi mes frères bien-aimés, daarom, mijn broeders, lieve broeders en zusters, soyez fermes et inébranlables, wees altijd sterk in het geloof. travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, Hou vol en doe altijd je best voor de Heer. sachant que votre travail ne sera pas en vain. Jullie moeten weten dat alles wat je voor de Heer doet, beloond zal worden. C'est pourquoi Paul dit, En daarom zegt Paulus, toi et moi bien-aimés, jij en ik, geliefde, restons fermes, laten we sterk blijven. n'abandonnons pas. We moeten niet onze handen neerzetten. La Bible dit, travaillons de mieux en mieux. Laten we tot het beste werken. Je vais dire ceci, En ik wil dit zeggen. si Pierre avait travaillé, Als Pierre had gewerkt, que toi et moi nous puissions travailler encore de mieux en mieux. moeten u en ik nog harder werken. Si Pierre nous a montré comment aimer le Seigneur, Als Pierre ons heeft laten zien hoe wij van de Heer kunnen houden, toi et moi nous devons aimer le Seigneur de mieux en mieux. moeten wij nog meer van de Heer gaan houden. J'ai vu Pierre 2 fois dans ma vie, Ik heb Pierre 2 keer gezien in mijn leven, mais j'ai vu quelqu'un qui aime le Seigneur. maar ik heb een persoon gezien die van de Heer houdt. J'ai vu sa femme, Ik heb zijn vrouw gezien. j'ai vu quelqu'un qui est prêt à abandonner tout pour le Seigneur. Ik zag iemand die bereid is om alles achter te laten voor de Heer. J'ai vu quelqu'un qui même dans les temps difficiles, Ik heb een persoon gezien die ondanks de moeilijke tijden, Dieu vient en premier lieu. die God op de eerste plaats weet te zetten.
Et ce que Dieu nous demande aujourd'hui, En wat God ons vraagt vandaag. si nous avons vu ces choses aussi dans Pierre, Als wij die dingen in Pierre hebben gezien, que nous puissions faire ça de mieux en mieux. moeten wij die dingen doen op een betere manier. Sachant que ce que nous allons faire Om te weten dat alles wat wij doen ne restera pas en vain. een beloning zal krijgen. La Bible a dit il y aura un moment Er zal een moment komen, où zegt de ensemble Bijbel, nous serons vers le Seigneur waar we samen bij de Heer zullen zijn. et nous allons prendre notre couronne En wij zullen onze kroon et krijgen. nous serons là pour en train d'adorer le Seigneur. En we zullen de Heer aanbidden. C'est pourquoi je suis venu te fortifier ce En matin. ik kom u bemoedigen. Je suis venu t'encourager. Ik kom u de kracht geven. Ne baisse pas les mains. Laat niet los. N'abandonne pas. Hou vol. Continuons cette œuvre. Laten we doorgaan met het werk. Soutenons cette œuvre. Laten we deze werk van God steunen. Que le sommeil de Pierre Dat de slaap van Pierre soit pour nous un encouragement. voor ons een bemoediging mag zijn. Pour nous dire que papa est parti, Om te zeggen dat hij die een vader voor ons was. mais nous les heen is Josué, nous geweest, nous élèvons. maar wij de Joshua staan op Nous continuons cette œuvre en gaan door met het jusqu'à werk. ce que nous arriverons à Canaan. Totdat wij in Canaan zullen komen. Amen, amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Laat de Heer ons zegenen. Nous voulons prier. We willen bidden. Nous allons dire au Seigneur, Wij zullen tot de Heer zeggen. nous allons bénir le roi de We zullen hem eerst aanbidden, zegenen. Nous allons dire merci à Dieu, We zullen hem danken. lui qui a soutenu Pierre durant toute sa vie, Hij die Pierre heeft gesteund zijn hele leven. durant tous ces moments de maladie, Gedurende de ziekte. mais quelqu'un qui n'a jamais abandonné le Seigneur. Maar het was iemand die de Heer nooit los heeft gelaten. Nous allons dire merci à Dieu, lui a permis que Pierre puisse dormir dans le Seigneur. We zullen de Heer danken. Hij die het heeft toegestaan dat Pierre kan slapen. Nous prions au nom de Jésus. En we bidden in de naam van Jezus. Père éternel, notre Dieu, nous te disons merci. Nous te disons merci, Seigneur, pour ton soutien à ton serviteur. Maintenant qu'il est en train de dormir, Seigneur, tu as toujours soutenu sa vie, ô Dieu, et tu as permis aujourd'hui qu'il soit à tes côtés en train de dormir. Merci pour ce travail qu'il a fait. Merci pour l'œuvre qu'il a accomplie dans ces lieux, sous ta grâce, sous ta faveur, Seigneur. Nous te sommes infiniment reconnaissants, Jésus. Laisse que la gloire te revienne, laisse que l'honneur te revienne, parce que tu es Dieu, tu resteras Dieu. Père éternel, je vais recommander cette assemblée en tes puissantes et saintes mains. Vader, ik kom deze kinderen in uw handen geven. Ce sont tes enfants. Het zijn uw kinderen. Oui, comme ils sont sous la douleur. Ze zijn verdrietig nu. Mais ce matin ou cet après-midi, Maar vandaag tu as voulu encore envoyer ta parole heeft u uw woord alweer gestuurd. afin de nous fortifier, Om ons te bemoedigen. afin de nous encourager. Om ons te bemoedigen. Nous te disons merci. We danken u daarvoor. Oh Dieu, je prie que ce cœur qui est abattu cet après-midi, Ik bied voor deze hart die verdrietig is. In je prie pijn. pour ce cœur qui est abattu cet Ik bied après-midi, voor deze hart die in pijn is. qui a besoin de consolation. Die bemoediging. Laisse que le troost nodig heeft. Saint-Esprit, Laat daar de Heilige le Geest. consolateur, Degene die ons weet puisse te consoler troosten. le cœur de tout un chacun. Dat hij ons vrede mag Et que geven. cette parole qui a été prêchée dans ces lieux, En dat Seigneur, het woord dat hier gebracht is. soit une force que tu as mise à nous pour nous mettre debout afin de continuer cette Een œuvre. kracht mag zijn om ons weer op onze benen te laten Et la Bible staan. a dit, celui qui a commencé avec vous cette En de œuvre, Bijbel verklaart hij die het werk met jullie begonnen is. la rendra parfaite. Zal hem perfect maken. Toi qui as commencé avec Pierre, U die met Pierre was begonnen. tu marcheras aussi avec nous qui sommes restés, U zult ook met ons wandelen. Wij die achter afin zijn qu'un gebleven. jour avec Pierre nous serons ensemble dans Zodat le we ciel op een dag samen met hem kunnen zijn. In et de adorer hemel. le roi de rois. En u de vaders aanbidden. Nous prions aussi pour Linda, En we bidden ook voor Linda. nous prions pour les enfants, We bidden voor de kinderen. que le Saint-Esprit puisse consoler encore leur cœur Dat de Heilige Geest hun de trots mag et que le geven. Saint-Esprit puisse les fortifier Dat encore hij
ze kan bemoedigen. En ces temps difficiles, In deze moeilijke où nous tijden. pouvons être à leur côté. Waar wij misschien naast hen Mais il kunnen arrivera zijn. un moment où nous allons rentrer chez nous. Maar op een gegeven moment zullen wij teruggaan naar Mais que onze notre huizen. Dieu qui a toujours été partout, Maar u, onze God, die altijd en overal Dieu a dit, aanwezig je ne is. t'abandonnerai jamais. U zegt, ik zal u nooit Je verlaten. te délaisserai Ik zal jamais. u nooit verlaten. Que tu sois toujours présent dans la vie de Linda. Wees voor altijd in het Que tu leven sois van toujours Linda présent dans la aanwezig. vie de sa famille. In het leven van haar Que tu gezin. sois toujours présent dans la vie de ses In enfants. het leven van hun kinderen. Afin de consoler. Om ze te troosten. Tu es le père des U orphelins bent de vader van de et wees le mari de veuve. en de man van de weduwe. Laisse que cette rôle soit accompli totalement dans leur vie au nom de En we Jésus. bidden zodat deze rollen tot volkoming kunnen komen in hun leven. Nous te bénissons pour la parole We zegenen u voor het woord. au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Wees gezegend. Glory, glory, glory. Ja, dank u broeder voor het bemoedigende woord. Zuster voor het mooie vertaling die u heeft gegeven. En ja, het is echt bemoedigend om te weten hè, dat, ja, we weten het, hè, maar dat dat nog onderstreept wordt. We zullen Pierre terugzien. Hij is niet dood. Hij slaapt. Ja, en wij mogen opstaan als gemeente. Het liefste wat Pierre zou willen is dat we gewoon doorgaan en dan nog krachtiger, nog vuriger zoals hij voor stond. En hij had al allerlei plannen hè, voor de komende seizoen, voor het voorjaar al, om te doen. En met name dan om mensen te bereiken die anders verloren zouden gaan. Gaan wij daarin mee, Joshua? Ik denk het beste is om de Heer te zoeken. Dus nogmaals wil ik benadrukken van het is belangrijk om samen de Heer te zoeken. Laten we de bidstonden bezoeken. Laten we meedoen voor zover ik kan. Niemand is verplicht. We hebben van de Heer een vrije keuze gekregen. Niemand is verplicht. Maar laten we de Heer zoeken. Maandag hebben we 8 uur de bidstond. En dan vanaf vrijdag om 7:30 tot 8 uur. Elke dag 10 dagen lang. En ik denk niet dat dat toevallig is, dat dat juist deze tijd is, dat dit is. Oké, dan wil ik nog 1 keer vragen of Michel wil komen om de zegen te geven. Voor u te bidden. En ja, bedankt voor uw komst allemaal. Heel goed om iedereen te zien. Zullen we gaan staan? Dank u, Vader, voor wie u bent. Dank u voor uw woord, Heer, dat uw woord kracht is. Uw woord leven is. En ook troost. En zeker vandaag, Heer, het woord, Heer, wat onze broeder gesproken heeft, Heer. Dat het ons helpt, Heer, om verder te gaan. Heer, en te zien op wat u voor ons heeft. En wetende, in de wetenschap, Heer, dat Pierre, Heer, datgene heeft mogen doen hier, wat u van hem heeft gevraagd. Maar dat wij daar niet bij stil blijven staan, maar door zullen gaan, Heer. Het fundament van dit huis, Heer, is sterk en is gebouwd. En daarop kunnen we verder bouwen. Ook in ons leven, Heer, kunnen wij vasthouden aan uw woord. En zullen wij onwankelbaar zijn. Heer, ik wil een zegen uitspreken, Heer. Over ieder die hier vandaag is. En ieder die kijkt. Heer, dat u wilt troosten. Heer, dat u een schouder wilt zijn. Heer, dat u een staf wilt zijn. Heer, dat u uw liefde wilt betonen op een bijzondere wijze, Heer. Heer, dat we door deze periode heen mogen gaan. Maar altijd omhoog mogen kijken en uw glorie mogen aanschouwen. U bent onveranderlijk, Heer. U bent de God van liefde, Heer. U weet alle dingen, Heer. En ik zegen een ieder. En ook als u thuis gaat, dat die zegen van God die op u rust, ook daar mag stralen. In de wonderbare naam van Jezus. Wees gezegend. En de troostvolle gemeenschap van de Heilige Geest en de liefde van de God en Vader zal met u zijn en blijven. Totdat hij terugkomt op de wolken. En met hem het loon. En ieder zegt dank u Jezus. Amen. Amen. Prijs God.